Beautiful Gate bestaat het eigenlijk 20 jaar. En het is opgericht door Toby en Aukje Brouwer. Aukje is een nichtje van mijn mem, dus het is familie. En ik ken het al heel lang. Het is eigenlijk een heel mooi project wat ze start binnen in Zuid-Afrika. Om bandjes op te vangen van de stritten. Inmiddels hebben ze meerdere projecten. En dat is eigenlijk een beetje waar Beautiful Gate mee begonnen is. En ze zit nu in meerdere plakken. Maar ze hadden een soort squalen opgejocht. Ook iets met muziek. Door ze een soort centrum voor band. Dat ze daar iets met muziek dwang kunnen. Ja, ze hebben een hele prutte projecten die ze nou doen. Om dat te ondersteunen moet er natuurlijk een prutte yield binnenkomen. En er is een heel mooi project voor in het leven roept. En dat heet High Five. Vertel eens wat door High Five. Ja, de High Five hebben we het eigenlijk weer bij starten steeds maar. En we willen in 1 jaar eigenlijk 1000 mensen vinden die €5 per maand willen om Beautiful Gate. En dat is in relatief liets bedrag. Maar zo willen we eigenlijk verzwaardigen dat er zo volle mogelijk mensen met mij doen kunnen. En die kunnen eigenlijk al deze bandjes steeds maar steunen op deze manier. Ja, minimaal 1000 mensen denk ik, hè? Ja, minimaal eigenlijk, ja. Ja, en hoe doen ze dat dan? We hebben vanmorgen dus een soort kick-off gewoon. We hebben het jubileum natuurlijk, dat ze 20 jaar bestaan. We hadden bekendmaking gewoon dat ik de ambassadrice word van Beautiful Gate. En de kick-off van het High Five project. Er zijn al een hele hoop mensen die zijn van dat door van mij. En dan willen we dat eigenlijk verder uitbreiden. Was het zelf nog eens een keer naar Zuid-Afrika dan? Ja, ik denk dat ik wel nog een keer erheen ga om te zien wat het precies al hier is en wat voor werk ze doen. En succes van er is nou ook iets met een muziekproject. Dat past natuurlijk heel goed bij mij. Dus dat zoek ik wel heel graag zien willen. Wat is de website van Beautiful Gate? Waar het mensen op zien kunnen om informatie? Dat is www.beautifulgate.nl. Nou, en ze kunnen ook volgen op Facebook volgens mij. Daar komt ook al je informatie, hè? Ja, als ze gewoon mijn naam intypen, Gerry Danti, maar dan komt ze wel op mijn Facebook-site. Daar zet ik natuurlijk ook van alles op. Meesken, steun het project High Five voor de Beautiful Gate van Toby en Aukje Brouwer. En verspreid het zo volle mogelijk en check op www.beautifulgate.nl voor meer informatie. RTV NL